Die de geboden van God bewaren en het getuigenis van Jezus hebben. Que man, se gente tá pisando que nesse momento não tem mais. Dus als iemand vandaag tegen u zou zeggen, de 10 geboden hoeven wij niet aandacht aan te besteden, want ze bestaan niet meer. Botou um mensen, bom, comportante possível. Vraag jezelf even af, is dit wel waar? Pastor, met parar que tá pisando, é dragão, a best guerra. Want er staat hier, de draak is oorlog gaan voeren. Promé contra a mulher, religião. Eerst tegen de vrouw, wat de gemeente van God voorstelt. É tá pisando, Deus escapa, religião, mulher que ela mandou no deserto. De verhaal beschrijft, vertel je dat God deze vrouw heeft eigenlijk gered en stuurde even de woestijn in. Ons bij Thyatira, ons explica zaken, luge details. Wanneer we in de gemeente Thyatira binnentreden, gaan we dit uitleggen wat hier bedoeld met de vrouw is naar de woestijn gebracht. Pero para homem aqui não, ora lá mira que não logra que mulher Maar hier om te zien dat de draak niet is gelukt om deze vrouw te verslinden. Ela sabe que não, ela vai para seguir com o resto de seu descendente não. Zegt de tekst hier dat die oorlog ging voeren tegen de overigen van haar nageslacht. Quem de guarda het mandamento não. Die de geboden van God bewaren e tinha testemunho de Cristo en de getuigenis van Jezus hebben. Que men não dois daarbij junto. Dus die twee gaan samen. Bom, não pode ter testemunho de Jesus sem mandamento. Je kan de testemunio van Jezus niet hebben zonder de 10 geboden. Tá, pensei na final, deve de bisa, quando tu recebes Senhor, Senhor dentro do reino de cielo. Daarom aan het einde zegt de Bijbel ook, niet ieder die zegt Heere, Heere, om de koninkrijk binnen. Pero cumprir com vontade limitada com maar degene die het degene die het op degene die de wil van mijn vader hebben, komt. Assim de dois lados torna me que ja. Kijk eens goed. Se vou mira é hora que men ela vai perseguir contra de resto descendente não que o mandamento não e o testemunho de Jesus. Ja, zo zie je weer, de draak is oorlog gaan voeren tegen de nageslacht van deze vrouw, die de 10 geboden van God bewaren en de getuigenis. Que men diabo não está contente se bewaar esse mandamento. Dus de duivel is niet bij als je de 10 geboden behoudt. Pero está astuto. Maar hij is wel listig. Que classe? Wat heeft hij gedaan? Está lá nós conosco que dá bom com outro. Hij laat wij goed met elkaar blijven. Está pensando, não mata. Dood niet. Não harta. Steel niet. Não comete adultério. Doe geen hoererij of spelen. Ora mãe, botata. Eer je vader en je moeder. Que men, está lá nós que dá bom com outro. Hij laat ons goed met elkaar blijven. Pero temos problema com Deus. Maar hij stuurt ons in problemen met God. Also net het mandamento de Sabbat. Want juist op de 4e gebod wat de Sabbat is. Net is hij ela quita voor je mandamento. Juist die heeft hij van de 10 geboden weg. E austa is de adoração de imagem, assim mais cortico. En eigenlijk een andere over geen beelden aanbidden heeft hij beknopt. Que men net het dos não, puta in problema com Deus. Net, juist die 2 dingen die je eigenlijk problemen kan brengen met God. Net nan dos dat overgone. Juist met die 2 heeft hij eigenlijk vertwist. Que men, pensei Deus em que Sabbat dentro desse mandamento. Daarom heeft God de Sabbat in de 10 geboden gezet. Para amanhã, eu nem vista que Sabbat não tem importância. Om eigenlijk later niemand kan zeggen dat de Sabbat niet belangrijk is. Also, o Sabbat dentro desse mandamento. Omdat de Sabbat is in de 10 geboden. Então, pensava, era dragão a seguir contra isso, não que o mandamento. En dan zeg je ook, de draak is de oorlog gaan voeren tegen degene die de 10 geboden behouden. Pensei, se awe, bota eno que o mandamento de Deus. Dus als vandaag je bent iemand die de 10 geboden behoudt. Voor die oude met de loba ataque nang feroz. Vanaf vandaag zeg ik je zal gruwelijke aanval hebben. Turbanda loba ataque nang. Van alle kanten komt hij. Zo kan er inimigo dus hende para atacar. Niet vergeten, hij gebruikt mensen om je aan te vallen. Que men, não preocupa. Maak je geen zorgen. Mij ataque. Fali heeft aanval gehad. Yasmina ataque. Ik heb aanval gehad. Jullie man Steven dat gedent tamis seguro lá ataque. Steven heeft ook veel aanvallen gehad. Nos tour, kutawar de mandamento na Deus. Ieder die de 10 geboden behoudt en gehoorzaam,
loba em ataque na pessoa bisabo cabo de revelação, Zal ela een vai aanval se guerra krijgen. contra descendente dan. Zal een aanval krijgen. Want het woord zegt zelf, de draak zal oorlog voeren tegen de nageslacht die de 10 geboden behouden. Assim mesmo se wega met bisa, se wega se se bom tá em ataque, o arco de igreja verdadeiro. Soms doe ik zelf een grapje. Als je geen aanvallen krijgt, dan kijk maar goed of je wel in de juiste gemeente zit. Mas nós oramos vai seguir vai mais leu, ora de versão 17, nós vai mais amplia para nós eu orei, outra religião não. Wanneer Como não we, tá, de uma não tá orando. wanneer we gaan naar de openbare 17, gaan we kijken de rest van de religie. Waar zijn ze? Waar behoren ze thuis? Passou, não mais como se ano passar, é coisa que também de maneira Cain com Abel. Dit is net als Kain en Abel. Deus avisa, botar guarda mi sábado, botar um rai maneira, ami avisa, God heeft tegen Kain en Abel gezegd, je moet mij eren hoe ik het zeg. of no. Tá se não Of for um mei. Er is geen middenweg. Het is of. Het is mij gehoorzamen of niet Tá pessoa Deus gehoorzamen. mira, Daarom als God ziet, en mira religião, ziet hij geen religie. en mira dois grupos. Hij ziet 2 groepen. É computador, maneira e avisa, Degene die hem lofprijst of gehoorzaam hoe Juist. hij het wil. isso não que texto pode ser assim, maneira Cain nasce. En degene die hem eigenlijk ongehoorzaam is, net als hoe Kain heeft gedaan. Cain por tem bom excuse não. Kain had goede smoesen. A sombra, ela que é mi ho disso conuco. Hij heeft de beste van zijn tuin gepakt. E roupa ele fabricar roupa excuse não. En veel zullen heel veel smoesjes creëren. Não, de igreja como tá aqui, não tá adorar bom. In de gemeente waar ik nu zit, de lofprijs is goed, de preek is goed, alles is goed, Nou, er het is is nou liefde, moderno, ze netje. zijn modern, goed opgegrade, Etc, etc. etc. Pero Enzovoort. mesmo coisa que Deus não aceitar a ofrenda de Cain, Maar net zoals God de offer van Kain niet heeft tá geaccepteerd, mesmo coisa tá sabe que Deus não tá cambia. net zo zal het ook zijn met degene die hem niet gehoorzaamt, omdat God niet verandert. Tá se não for não. Het is zo of niks. Que men, dois grupos. 2 groepen. Nós vamos pensar Cain, Abel, Kain, Abel. nós vamos começar a pensar em Pérgamo, dois grupos começar a surgir, não? In Pergamo zijn er 2 groepen ontstaan. Tava tem estudando evangelho eterno Het eeuwige evangelie. e agora tem evangelho apóstata mentira, En nu is een valse evangelie binnengekomen. com dia de adoração falso. Met een andere aanbiddingsdag. E a trouxe mira dois grupos a surgir. En nu zien we weer 2 groepen die ontstaan. A nossa vai de revelação de Jesus para nossa mira mulher que tem a luz no mundo aqui. We waren in openbaring 12 gegaan. Die spreekt over een vrouw die alle verlichting van de aarde Para heeft. nossa mira representar a igreja de Deus. Die zich voorstelt als de vrouw. Die voorstelt als de kerk, de gemeente van God. Que agora são bem aqui ore. Revelação 17, mas nós com outro mulher que aparecer. Nu gaan we naar openbaring 17. Een andere vrouw die voorstelt. Die zich voorstelt. Je bent eens direct voor je Bijbel. Gaan we van gelijk vanuit de Bijbel, Bijbelsanto, hè? Hij Ja, leest van de Bijbelsanto. Bijbelsanto en ik lees het vanaf de MBG. Vers 1? Vamos a vers 1. Oké. O título está E mulher sentar e bestia. Oké, de titel. De vrouw die op de draak Agora já não se acaba com mulher tanificar religião. zit. Nou, we weten al, vrouw betekent een gemeente. Que men, agora é religião sentar e bestia. En nu, deze vrouw, deze gemeente zit op een beest. Bem, não botar aí, botar mira acaba não tem conta bom aqui. Nu al zie je al, er is iets niet goed. So botar aí cultura luz não. Je ziet een vrouw die op een man staat met alle verlichtingen van de wereld. Ou botar mulher sentar e bestia. En nu zie je een vrouw die op een beest Lá só zit. aqui que da bisa, no versículo Laten we 1. kijken wat hij zegt in vers 1. E de sete ángeles que estava da tinha sete continang a bim papel como bisando. En een van de 7 engelen die de 7 schalen hadden, kwam en sprak tot mij, zeggende, Agora bom, Juan ganhando de visão. dit is Johannes, krijgende het visioen. E da bisa de sete ángeles que estava da bim de continang a papel como bisando. Een van de 7 engelen die de 7 schalen hadden, kwam en sprak tot mij. E digo né bim aqui não lo mostrava o vício de gran prostituta. Kom hier, ik zal je tonen het oordeel over de grote hoer. Quando sentar riba hopi awa não. Die zit aan vele wateren. Ku rende
e reinan atitera a comete acto nan immoralidade. met wie de koningen der aarde gehoereerd hebben, E estão com a bibariba terra a bira burachi de ebinha de sua immoralidade. en zij die op de aarde wonen zijn dronken geworden van de wijn haren hoererij. Ela ibame den espírito de deserto. En hij voerde mij in de geest weg naar een woestijn. E minha mira mulher sentari bom bestia color escarlata. En ik zag een vrouw zitten op de scharlaken rood beest, Yen de nombre de blasfemia. dat vol was van godlasterlijke namen. E tava tem 7 cabeças e 10 cachos. En het had 7 koppen en 10 horens. E a mulher tava da vestina púrpura escarlata. En de vrouw was gehuld in purper en scharlaken en rijk versierd met goud en edelstenen en parelen. E dornar com ouro, pedra preciosa e perla. E dentro man e tava tem copa de ouro yen de abominação. En zij had in haar hand een gouden beker vrouw gruwelen E de costan impuro de sua immoralidade. en de onreinheden van haar hoererij. E na sua frente tava tem nombre escrito. En op haar voorhoofd was een naam geschreven, Mistério. een geheimenis. E Gran Babilônia. Het grote Babylon, Mama de prostituta nang. moeder van de hoeren E de abominação de terra. en van de gruwelen der aarde. E minha mira é mulher burachi de sangue de testanto nang. En ik zag de vrouw dronken van het bloed der heiligen E sangue de testigo nang de Jesus. en van het bloed der getuigenis van Jezus. Quem para bom mira. Kiko Deus am palavra Deus te diz de mulher que nota nada bom. Het woord dat God gebruikt die, naar deze vrouw toe is niks goed. Quem Jans voor ons het mira se daria beste ka Jans para sacar fogo com algo bom. Dus vanaf het moment dat we zien dat deze vrouw op een beest zit, weten we al dat hier niets goeds in zit. Bijbel também prostituta. Zal ik even op een beeld op het scherm? Sim, Dat we even van het plaatje even kunnen voorstellen waar we hier over hebben. que me até prostituta. Het woord van God noemt deze vrouw een hoer. Hoop erg, Deus é prostituta. Dat God even jou een hoer noemt, is best wel erg. E é também sabe é grande mistério, seu nome tá. En de woord zegt ook, zijn naam is een geheimenis. É Gran Babilônia. Een grote Babylon. Que Babilônia significa confusão, esse Babilônia significa. So cara torre de Babel, caminda não quer atrair torre, vai na fica Deus e arriba ja. Babylon betekent verwarring. Weten we nog het verhaal van de toren van Babel? Waar wanneer God iedereen een andere taal gaf. Deus está confundindo God heeft hen verwaard. Dat allemaal andere taal geeft, waardoor ze niet met elkaar konden spreken. Que é até Gran Babilônia, gran confusão. Dus Babylon betekent verwarring. E wa é mama que me tinha, você sabe, mama de prostituta não. Dus deze vrouw heeft kinderen, want hier zegt hij moeder van de hoeren. E mulher, você sabe, prostituta não. En het zijn vrouwen, dus het zijn hoeren. Que men, mas mulher, mas religião que tá cai boije. Dus onder deze moederlijke gemeente vallen ook andere gemeenten. E Deus disse et e de abominação de terra. En God zegt, het zijn abomination, de gruwelen der aarde. Que wa kon Deus descrever mulher aqui. Dus kijk hoe de woord van God deze vrouw beschrijft. Que é um mundo que completo boude lugar. Dus deze vrouw heeft heel deze wereld eigenlijk in zijn macht. Você tá pensando na cometer acto na imoralidade com né? Daarom zegt hij ook, ze hebben de gruwelen der aarde. Wacht even. E nada burache de bem de sua immoralidade. Oké. Ze zijn dronken van de godlastering van zijn hoererij. Que men, você é bem te representar é doutrina falso. Je ziet al, de wijn symboliseert het valse religie, valse leer. Het inteiro mundo domina boude é doutrina falso aqui. Dus deze vrouw heeft heel de wereld in zijn macht onder deze valse leer. Que men, para mira com influência é mulher aqui tem. Hier zie je al hoeveel invloed deze vrouw heeft. Dus nós também claro, para nós chega, tá quem é religião aqui tá.
We gaan het even verklaren. Hebben jullie tijd? Zijn jullie nog wakker? Hebben jullie vragen? We gaan even kijken. We gaan het helemaal uitpluizen wie deze vrouw is. Ik kijk even of er vragen zijn voordat we doorgaan. Vandaag veel informatie, hè? Zie maar even. Então, mira, trome de bolivisa, não está predicar religião, está predicar a palavra de Deus. E lamentavelmente o diabo está usando a religião para trazer uma mentira no mundo aqui. Stel. We hebben gezien dat de duivel mensen gebruikt om zijn leugens en zijn valstrikken en zijn dingen eigenlijk gebruiken om zijn doel te bereiken in deze wereld. E bom, esse dia uma alba, so metaba tá burache de imoralidade moe aqui. Okay. Je hoeft je niet te schamen, want ik was ook eigenlijk dronken van deze hoererij van deze vrouw. E tem ainda minha mama também tá dentro igreja aqui. En nog steeds, mezelf, mijn moeder is eigenlijk hoort gedeelte bij deze gemeente, helaas. Que pensei me três mensagem para mensagem de atacar of de nada, pero amor que Deus quer para não saber verdade não. Dus ik geef deze boodschap niet om een ander aan te vallen, maar is eigenlijk om zodat wij kunnen begrijpen wat God hier door zijn woord naar ons toe wil leren of zeggen. Laat ons klaar algum ponto, tem pergunta, toch? Er zijn geen vragen? Oké, bom. Tante, geen vragen. Ik zie je reactie niet. Laat ons começar a decifrar algum ponto não que nós lemos de Revelação 17. Zodat we saben de sentar riba awa não. Oké, we gaan een paar dingen verklaren. Want in de eerste vers zegt dat deze vrouw op wateren zit. Awa significa pueblo não. Water betekent natie, Revelação 17, 15 começa a saber acaba. Openbaring 17:15 zeg je al. E awa não cuba amira caminho de prostituta sinta, da pueblo não multitude nação e lenga não. En hij zeide tot mij, de wateren die gij zag, waarop de hoer gezeten is, zijn natieën en menigte en volken en talen. Que men é mulher que tá riba terra. Dus deze vrouw is op aarde. E ela senta riba awa não. En die zit op wateren. Que representa pueblo não multitude nação e lenga. Die symboliseert natieën, menigen, volken en talen. Que é para mira influência e quanto território é mulher que tem. Zodat je hier ziet hoeveel invloed deze vrouw en hoeveel gebieden deze vrouw heeft. Que é para mira influência de je. Zo zie je al wat voor invloed deze gemeente heeft. Maar é gemeente que é começar forma voor de Pergamo acaba. Dus deze gemeente is vanaf Pergamo eigenlijk gevormd. Pergamo a começar a trazer caminho para su assento pecinta. Pergamo heeft eigenlijk een weg gebaand zodat deze vrouw een plaats heeft genomen om te zitten. Hij zegt ook van, hè, misa na bo. Sim, versículo 13. Esta bisa misa onda bota biba, caminha Satanás su trono tá. Aonde está compreender de como Deus hace a comparação de Satanás su trono. Nu weten we, toen in Openbaring 2:13 zegt van, ik weet waar gij woont, waar de troon des Satans is. Nu begrijpen we, nu weten we waar de troon van de duivel zich bevindt. Juist, que men, den Pergamo tá algo crucial a começar a tomar lugar aqui não. Dus in Pergamo is iets heel erg aan de hand. Que men aqui na a começar a cambio não para trazer lugar para a igreja estabelecer su mês. Dus vanuit deze periode is een verandering plaatsgevonden om verder het christendom te kunnen veranderen. Mica diz, vai ler algo. Ik wil voor die Bijbel aqui. Ik ga even iets lezen die ik vanuit deze Bijbel ga voorlezen. Vamos mira, esse símbolo, vou sacar voor die kinderen tá acaba. Kunnen jullie de symbolen? Ik weet niet of Steven kan even inzoomen. No, esse. Zie? Oké. Vaga, dit is de katholieke Bijbel. Sim, de Bijbel van de katholieken. Esse aqui é Testamento Novo. Testamento Novo. Nieuwe Testament. La gamilesa, eta bisa,
edição de Obispado de Willemstad. Okay. Katholiek Bijbelstichting. Pabosado yung neta, católico e Bijbel kita. Awo, mike beleza para nós mirar aqui com as mesmas que bidem a Bijbel aqui, tocante Revelação 17. Ik ga even lezen wat de katholieken zelf zegt over Openbaring 17. Wat het in hun eigen Bijbel staat. Pastor Dikong, denk na Bijbel nan tem espaço bom caminhando na comentário nan die capítulo. In hun Bijbel zit zeg maar een plaats waar je dan hunzelf commentaar geeft over de hele hoofdstuk. Ito bisa ginang refereren naar Revelação 17 onze kabeleza. Het zegt hier aanwijzen naar Openbaring 17 waar we net hebben gelezen. Ito bisa mes kos com Nínive. Net als Nineve, Tiro, Jeruzalem infiel. En je ongehoorzame Jeruzalem. Roma, takeda yama. Roma wordt genaamd. Mulher de mal vida. Een vrouw van slecht leven. Com essa aqui Juan. Dat deze Johannes. É visionário. Diegene die visioen heeft gekregen. Da caracteriza Roma. Heeft Rome gekarakteriseerd. Como ciudad estado. Als een stad. Enemigo de Dios y su pueblo. Als een stad die eigenlijk de vijand is van God en zijn volk. Centro de idolatria. Het centrum van idolatrie. De fornicação y lujo. Fornication en lujo, luxerij. Que men está aqui para denang Bijbels que bina comentário até abou. Que men na mesta bisa refereren na capítulo 17 Revelação. Dit allemaal staat in eigen Bijbel, helemaal onderin, onder Openbaring 17. Que men cu Roma, la mele se atrove, se sossegar para nos volver tender bom. Hij gaat het even weer lezen. Roma te queda llamar. Roma wordt genaamd. Mulher de mal vida. Een vrouw van slecht leven. Cu essa aqui Juan. Dat deze Johannes. É visionário. Degene die het visioen heeft gekregen. Dat karakteriseert Roma. Die eigenlijk de Romeinse Rijk gekarakteriseerd. Como ciudad estado. Eigenlijk beschrijft de stad Roma. Kuta enemigo de Dios. Die eigenlijk vijand is van God. Y de su pueblo. En zijn volk. Centro de idolatria. Een centrum is van idolatrie. De fornicação y lujo. Fornication en luxe. Campo mira com na mesta descrever Revelação capítulo 17. Praticamente a mim bisa nada mais. Nu zie je zelf dat hoe de katholieken zelf hun eigen beschrijven in hun eigen Bijbel. Que men? Dus. Mas claro, não kan gaio. Het is niet, het is eigenlijk zichtig. E nós não duvidar que Constantino, nós sabemos mal essa história dentro me, van je tem mortal nós sabe onde Constantino bem. Ik heb de verhaal in het begin gelezen, omdat het is heel belangrijk om te weten van waar keizer Constantijn is gekomen. Constantijn, nós sabemos dat een Romeinse keizer. We hebben al gezegd, keizer Constantijn was een Romeinse keizer. Que men, de Roma, Constantino tá. Dus Constantijn is uit Rome gekomen. Que men, abuta, primeira pedra não. Constantijn heeft de eerste steen gezet. Para a igreja católica começar a reinar como papa riba zodat de katholieke kerk is een macht gekregen om te kunnen regeren in deze wereld. Talvez a igreja como se trata depois de Pergamo da Tiatira. Daarom de gemeente die we gaan behandelen na Pergamo is Tiatira. Gostaria para com aqui não papa na começar estabelecimento oficialmente. En in Tiatira ga je kijken in de geschiedenis dat de paus samen is eigenlijk ontstaan vanuit Rome. Você tem que apontar com o cambio de sábado e a vira já domingo. Tem que bom para não sair se sacando fora na mes boekingen. Soms is het heel goed om te weten waarom is het dag eigenlijk veranderd van zaterdag naar zondag. En het beste is om uit hun eigen boeken dit uit te halen. Camila Castillo projecteer die beschrijven van ons Ik ga even kijken, laat Steven even dit projecteren op de scherm, zodat je dit kan zien. Zeg de cortesia de Steven. Bedankt Steven para slide na aqui. Steven, dankjewel voor deze slide. En para mira, que a informação de sacar essa cá for de catecismo católico.
Dit is zodat je kan zien dat deze informatie waar we nu gaan geven, is rechtstreeks eruit gehaald uit het katholieke catechisme. Amen. Denk dat de boei catecismo, maar não sa, tem het- tudo regla nang stipular die Iglesia Católica. Het boek Catecisme staat alle wetten en alle regels beschreven over de kerk van het religie katholiek. Nanta bisa flat de boek aqui, kunang mes akambe e dia di adoração. Ze zeggen zelf in deze boek dat ze zelf de verandering hebben gebracht in de dag van aanbidding. Lá ons aqui kunang bisa kinang. We gaan even kijken wat ze zeggen. Eta bisa. Steven? Sim. Steven, Eta bisa já domingo tá é marca de nos autoridade. Zondag is de teken van onze autoriteit. A igreja tá riba e Bijbel. De gemeente is op de Bijbel. Anto é cambio de sábado como é dia de observância. En hebben de Sabbat als de dag van aanbidding. Tá prueba Is een teken. de nang macht, de nang poder. Is een teken van hun macht. E lo que tá bisa kinang, que me sabon claro, kunang a cambia e sábado já domingo. Dus wat deze eigenlijk citaat zegt, is dat de katholieken zichzelf de macht hebben gegeven om de dag van aanbidding van zaterdag over te brengen naar zondag. E cambio que tá bisa é ser nang autoridade, nang firma nang Hun autoridade. zeggen ook, dit is onze eigen autoriteit. E agora bom, sacando fé na casa, tá bisa kinang. En dit is gewoon uitgehaald van hun boek van wetten. Hè? E a igreja tá riba e Bijbel, ok? Anda bisa? En er staat ook, de gemeente staat boven de Bijbel. Pode imaginar o campo que dentro da cabeça de Blasfemie. razões riba de a palavra de Deus. Blasfemia. Wie kan zich in de hoofd halen om zichzelf boven het woord van God te zetten? Tá pensei na cambia e já domingo. Daarom voelde A ze história zich, é já sabra para já domingo. daarom voelde ze zich macht genoeg om de dag van aanbidding te veranderen van zaterdag naar zondag. Não posso ter nenhum caminho da parada em Bijbel. Niet omdat het ergens in de Bijbel staat, Mas só precisa marca de não autoridade. omdat het een teken is van hun autoriteit. E toda igreja seguir bij kunnen. En alle gemeenten zijn met hun E se meegegaan. tá mostrando autoridade com nanting, para ora não botar lei, tudo tá seguir. Dat bewijst de autoriteit dat hun hebben, omdat alle andere gemeenten zijn meegegaan. Pero danke Deus, mas nem mesmo com Pérgamo, Daarom, God dank, net als Pergamon, que Deus tem pueblo que não buig para ecosnaak. dat God heeft een volk die niet voor deze dingen buigt. Você tá queda para firme para a palavra de Deus. Dat welstandig blijft houden voor de woord van God. Sabendo tudo é ataque não culita bem, ja? Weten al de aanvallen dat hun zullen krijgen. Nala eu mabu todo tipo de coisa. Ze zullen je van alles nog wat benoemen. Pero se não me se importar, Maar dat moet jullie niet een pijn doen of schillen. o Jesus também passa de mesmo humilhação e perseguição. Omdat Jezus in dezelfde heeft meegemaakt. Pero se a palavra Deus está dizendo que dessa que nós somos assim, Maar als de woord van God dit zegt, moeten wij dit volgen. me tem roupa amigo de outra religião. Ik heb heel veel vrienden die komen vanuit een andere Mas religie. sinceramente, Ik hou heel veel van pero ze. esse não cambia a verdade e a Bíblia. Maar dat verandert niet het waarheid van het Pero dat cambia met van um pouco het minha woord van estimação para não. God. Maar het verandert ook niet mijn liefde voor hun. Pero a verdade sim é que apresentar. Maar het waarheid moet wel blijven voorgebracht. É também que não, aqui também que não. Kijk wat het hier zegt. É dia sagrado, esta é sábado, aguardo cambiar para o dia de já domingo. Het heilige dag, het heilige Sabbat, is veranderd naar zondag. Não a base de nenhuma direção, não está bem escritura. Niet omdat het vanuit de Bijbel staat, Que men, lo que está pensando que não, é cambia tomo lugar, não que está para nada de palavra de Deus. ik weet niet of we kunnen gaan projecteren. Het zegt hier dat de dag van God is niet veranderd omdat het ergens staat in het woord van God. Que men, na mesa bicebe sempre vai ser passar. Ze zeggen het zelf. Para que como a gente vai discutir com over de sábado, por exemplo, sendo que o sábado hora cambiar, door na mesa cambiar, mesa bicebe como está in de Bijbel. Waarom moet nou iemand met mij in discussie gaan over de Sabbat, terwijl eigenlijk degenen die het hebben veranderd zelf zeggen,
Dat het nergens in de Bijbel staat, omdat hun het hebben gedaan. Lo que ene tu punta di con eta defender e coisa sina ferviente. En eigenlijk moeten we die persoon vragen, waarom verdedig je dat eigenlijk heel erg? E pedir de oração para Deus de compreender a verdade En aqui. vraag hem zelf in gebed, zodat God hem kan laten zien de waarheid omtrent deze dag. Sobre esse plan de inimigo. Omdat het is eigenlijk de werk van de duivel. Pois ene na mesa caminheta bisabo. Want de mensen zelf die dit hebben veranderd, zeg je het jezelf. Bom não por anhes que bidem Je Bijbel. krijgt het niet geschreven in het Bijbel. É um tal que Deus a cambia. Het is niet iets dat God heeft É veranderd. tal que a igreja católica cambia se Het is sinal iets na dat de autoridade. katholieke kerk heeft veranderd, omdat het geeft de macht dat ze hadden toen in de tijd. Pensei, me também tu rende, vai que Bijbel sabe onde estava a hora cambiar. Daarom zeg je, iedereen gaat naar de Bijbel en wijst me waar de Sabbat is veranderd. Não pingo qualquer texto sacar fe context, Ze kunnen alle teksten vanuit de context meebrengen. pero nenhum pode bem que é sábado a hora cambiar para já domingo. Maar geen één zal ik krijgen dat God Pastor, die heeft não está veranderd. algo bíblico, está algo Naar que zondag. rende cambia. Want dat is niet bijbels. Het is iets wat mensen hebben gedaan. Lá se eu aqui mais texto quando essa café catecismo. We gaan nog meer teksten vanuit het catecisme even highlighten. É também isso, é number antigo pagano, tabata 10 solis e agora Sunday. Bem, se tabata é number do passado, que tabata 10 solis, que é dia já domingo 10 solis, que agora se chama Sunday of já domingo. De naam van in de verleden die staat, die symboliseert ongelovige, betekent solis. Die nu noemen wij zondag. E aqui da seguinte, é tabata agora se para uni é pagano não que é cristiano. Het was bedoeld eigenlijk om de christenen te voegen met de ongelovigen. So me agora como bisa, que ora Constantino a 30 igreja. We weten In toch Pergamo. wel, in Pergamo toen keizer Constantijn het gemeente van God was binnengekomen, wat heeft hij gedaan? E não bem com intenção para ser um cristiano. Hij is niet met de bedoeling gekomen omdat hij zogenaamd christen Ela vem is. para trazer pastor de cambia e de adoração para adorar riba e dia solis. Eigenlijk, hij kwam met een gedachte om hoe hij de christenen samen kan pakken, omdat er was oorlog, om de dag te kunnen veranderen in de dag van Solis. E dia que não tá adorar, não Deus falso. En de dag dat hun aanbidding geeft aan hun afgoden. E não se igual algum texto mais den doutrina de católico. We gaan even weer nog een paar teksten kijken, of citaten kijken. Para em van página de- tu coisa para arriba, para mira que bopo compra e boi como mostrar começamento. Je kan de boek gewoon kopen waar we hebben. Op Amazon laten é botar zien. no toxivo. Amazon bopo aí. Amazon zelf kan je vinden en je kan ze lezen. Que Met men para mira com tu pagina coisa en cá, alles um coisa erop. de não mesa aqui tá. Het is niet iets van onszelf, het is iets van hunzelf. Van hun eigen boek. Wetten. Esse boek que van bisa aqui wetten. não. E tava tem poder passou ela põe dia de solo essa já domingo como dia de adoração e tur é outra religião não outro abai escune. Oké. Esse é o poder que tem. En er staat geschreven dat deze kerk had macht om de zondag, de dag van de zon, eigenlijk als een dag van aanbidding te maken. En alle andere religies zijn samen met hem meegegaan. En para mira esse temos o poder que tem. So tur outra religião a seguir se busca direito onde coisa cambia com abai sec tras de lo que a igreja a cambia. Hier zie je weer dat ze zelf zeggen, andere religies zijn samen met hun gegaan, zonder eigenlijk te gaan zoeken of dit wel goed of normaal is. Tá pensei met bola bisa, a história tá sumamente importante. Daarom zeg ik weer, geschiedenis is heel erg belangrijk. Pensei a mim não discutir Wij discussiëren niet. coisa de Vicente vai wat é história. Het enige wat we ook tegen de mensen kunnen zeggen, ga de geschiedenis in. Assim pelo não wat história com não. Zelf kan ik hun aanwijzen naar de geschiedenis. Mas hoje vamos discutir algo sem base, é mesmo não sabe que tá bezig com ele. Want soms discussiëren mensen op iets dat er geen kracht heeft. Want zelf de persoon weet niet eens waarom hij dat stukje verdedigt of discussieert. A pessoa não sabe mesmo que isso não cambia mesmo bisao, não apanha den Bijbel. Sommige mensen weten niet eens, die discussiëren over deze thema, weten niet eens dat die persoon, degene die het heeft veranderd, de dag van aanbidding heeft veranderd, niet eens in de Bijbel terugvindt.
Que men, we discutir code, we buscar tekst, para reforçar, boa ponência. Como quer tá bom? Dus je kan teksten gaan zoeken om je sterk te maken in iets. Die eigenlijk, Bo quer tá bom? die dat je denkt dat goed is. Como costa, bo salvação. Die eigenlijk je redding in gevaar kan brengen. Que men, tá pensei, tá bom para estudar história den contexto com a Bijbel. Daarom is het goed om de geschiedenis te bestuderen samen met de Bijbel. Wat quer dizer que bisa? Kijk wat hij vervolgens zegt. Sabat, nombre hebreu que estava danificado sossego. Deze kan je vinden in pagina van de catecisme, pagina 561. Sabbat, het Hebreeuwse woord betekent rustdag. Então falta que falta, é deve ser já domingo, pede já domingo. Tava tá nombre do na é pagano não, que é promédia de semana. Wat staat dat het ja domingo, de zondag is gegeven aan de ongelovigen als de eerste dag van de week. Pas sombre taba tá dia que não taba tá adorar solo. Omdat dat was de dag dat hun de zon aanbidden. Agora bom, tá feio não mes costam sa cantor informação. Kijk, we geven eigenlijk die informatie van hun eigen boek. Aqui não tá é conselho que a minha a entrevistar, perguntar se papa alguma pergunta não. Hier zien we een concilio waar ze dan papa eigenlijk vragen stellen. Want er komt een dag dat je dan papa persoonlijk vragen kan stellen. Nou, we zeggen, wat is dia de Sabbat? Weet je de Sabbat day? Zie we, kunnen we die op het scherm laten zien? Ze vragen de Paul, welke is eigenlijk de dag van de Sabbat? Papa daar contesta. En papa antwoordde, Paus antwoordde. Zie, Saturday is de Sabbat day. De zaterdag, de zaterdag is de dag van de Heer. Dan moet die kongen to non-stop observeren ja domingo in plaats ja sabra. Dus ze vragen de paus weer, waarom behouden wij nou de zondag als de dag van de Heer? Aqui papa te contestar. Kijk wat de paus zegt. Sombra é igreja católica transferir a solemnidade de sábado para ja domingo. Omdat de katholieke gemeenten hebben de heilige dag, wat de zevende dag is veranderd voor zondag, de eerste dag van de week. Que men, para mira claramente. Dus om je nu dus echt letterlijk te zien. Het cambio assim door de igreja católica. Het is een verandering gebeurd door de Rooms-Katholieke Kerk. Que para mira aqui não com leu é assunto aqui também. Hier zie je zelf hoe ver deze kwestie gaat, deze probleem gaat. Tem pergunta? Zijn er vragen? We wachten even. Vandaag is het veel, hè? Dat is goed. Volgende week zijn we er niet, daarom. We halen even in voor volgende week, dus jij hebt heel veel wat Suma timekeeper também, timekeeper do nos dos quara. Timekeeper wara. Outra semana não tem. Outra semana não tem, PC. Maar que hora? Aqui tem 5 horas. Oké. Oké, een reactie alsjeblieft, even snel. Zijn er vragen? Zullen we naar een delay of niet? Bom. Oké, we gaan. Wat is dat bisa? Se eu wak Ezequiel 8 versículo 16. We gaan even naar Ezequiel 8, 16. Dan ga ik even. É da bisa. E ora ela ibame na plente para dentro de casa do Senhor. E mira na entrada do templo do Senhor. Toen bracht hij mij naar de binnenste voorhof van het huis des Heren. En zie, aan de ingang van de tempel des Heren. Entre veranda e altar estava mais ou menos 25 homens. Tussen de voorhaal en het altaar waren ongeveer 25 mannen. Com a lomba para o templo do Senhor. Met hun rug naar de tempel des Heren. E com a cara de direção para riba. En met het gezicht naar het oosten. En estava de buik na suela. En zijn bogen zich in de richting van de oosten, neer voor de zon. Juist, cara para riba in direção de sol. En hij zei dat, oh ja. Que me anta para lomba para tempel, cara para sol, adorar sol. Da buik dan die sol. Dus ze waren rug voor de tempel, aangezicht voor de zon, met een gebogen hoofd. Oh mira, com timbia gente, timbia inconscientemente, tá tendo um dia de adoração.
Zo zie je echt onweten hoe iemand zich vasthoudt aan een dag van aanbidding. Nanta virando lomba para templo. Terwijl ze eigenlijk de rug toekeren voor de tempel van God. Adorando o diabo sin sa. De duivel aanbidden zonder te weten. Pese Deus em seu amor, não te lague naquela den escuridade coisa aqui. Daarom, Gods liefde wil deze mensen niet in deze duisternis laten. Eta trece nang conhecimento sabe, turco te liberate em seu voz. Daarom wil hij iedereen deze wijsheid kenbaar maken. Want het woord zegt al, ieder die zijn stem hoort, zal hem herkennen. Esse Mateus 15:9, Jesus te disse que não, tá em vano não tá adorami, sendo percepto não de ende como doutrina. Mateo? Sim, Mateus Oh, 15:9. Então pensava, Jesus mesmo pensando que não é de, tá em vano não tá adorami, sendo percepto não de ende como doutrina. Matthew 15:9, tevergeefs eren zij mij, omdat zij leerlingen leren die geboden van mensen zijn. Quem? Geboden van mensen. Já de mim tá aqui, tá geboden van mensen, tá rende abutesa aqui. Wat is de zondag? Het is een gebod van mensen, de Sunday law. Quem beporting em milhão alabança demo igreja. Je kan de beste lofprijzen hebben in je gemeente. Pero Deus pensava tem bana não tá adorami. Maar ze zijn gewoon in bano, in leegtermijn aan het aanbidden. Omdat ze zijn eigenlijk met de rug naar mij toe aan de zonnegod aan het eigenlijk aanbidden. Triest. Dat is wel heel erg. Want zo was ik ook. Esse Deus precisa em Juan 10:16. Heel erg. Daarom zegt God in Johannes 10:16. Meting outro carnena com nota de curar aqui. Ik heb andere schapen die niet in deze stal zijn. Nang tambe meester 13 inalo tende mi bos. Johannes 10:16. Nog andere schapen heb ik die niet van deze stal zijn. Ook die moet ik leiden en zij zullen naar mijn stem horen. Inalo bira touw com guardador. En het zal worden één kudde, één herder. Maar Deus está chamando suene nang. God roept zijn mensen. Evangelio eterno. Naar het eeuwige evangelie. Quem pa mira, que Deus den sua amor tá se é amada. Zoals je ziet, God in zijn liefde roept aan. Se eu wak mabut gráfico riba screen. Ik heb een grafiek op de scherm gezet. Het diz para nós, aí ora nós cabe totalmente nós como de plaatjes. Wanneer we helemaal klaar zijn, zullen jullie deze plaat begrijpen. Sabe então plaatje home ama por batraye de minha imaginação que compreender mais vinho. Ik heb deze zelf gemaakt zodat je dan zelf beter kan begrijpen alles wat wij zometeen gaan aan jullie voorlezen. Que men nós começar na Éfeso, nós wak Éfeso. Als je goed ziet, helemaal boven zie je de gemeente Efeso, Smyrna, Pergamo, e depois a igreja seguinte Tiatira. De volgende gemeente is Thyatira. Mas não também começar a era escura da história do mundo. Daar begint de donkerheid die de aarde heeft nooit gekend. Maar we zullen maken 12 maanden te betraten. Niet volgende week, maar over 2 weken. Want volgende week zijn jullie er niet. Laat me segurar tu, want ons bij een raad, mensen finalizando zie. We gaan even tot het einde komen. Ik de boek Zacarias, maar ons compreender que a passa de Pergamo. We gaan in de boek Zacharia kijken om te gaan kijken wat precies is gebeurd in de gemeente Pergamo. Zacarias também é boek profético eta. Zacharias is een profetische boek. Que men betungo lezen também com vista, mesmo com profético. Dus je moet het met een profetische zicht kijken naar deze boek. Eta bisa, na versículo 5 e 6. Het zegt in vers 5. Então é ángel que estava da papia começa ali abisami. Hierop kwam de engel die met mij sprak. Nader en zeide tot mij. Cara, waki que kos aqui, kuta salibai, ta. Sla toch uw ogen op en zie wat daar naar boven, naar voren komt. E me abisa, kiko eta. En ik vroeg, wat is dat? Ela abisa, essa aqui tá makuto de midi kuta salibai. En hij antwoordde, dat is een Eva die daar naar voren komt. Essa aqui tá na aparência de inteira terra. Hij vervolgde,
Zo zien zij eruit in de ganse land. Ja, o time da gosto tradição holandês, é tu usa Eva. Dentro atualmente da bisa, Makutu. macuto de midi. Pero Eva tá é palavra correto que você usa para compreender e contexto aqui. Eva is de juiste woord dat je dan moet gebruiken om deze context eigenlijk te Maar begrijpen. bota é Eva para nós, wat que é Eva? Ik heb de Eva gezet zodat je kan zien wat een Eva is. Wa Eva tá macuto que não tá para dos né tempo de Israel. Zie, we kunnen we de Eva even É kijken. legal. Zie? Oh, dat is niet in Amerika. Não, é nada. Oké, Eva is een mand die ze vroeger gebruiken. Que não tá para inca arinha dentje, Granen, ze zetten granen que erin. para que para trapang, etc. Om brood te maken en et cetera. Esse tá midi eta. Deze mand heeft 1 mat. Que me ora por exemplo, na bisa bobin kubo Eva, na bisa é Eva que para mim. Dus wanneer ze zeggen van je komt met je Eva en je zegt van kan je deze voor me vullen? Eva eita midi que me sina bo Eva bosa tá tanto gram de arinha botin. Deze Eva heeft 1 mat. Dus wanneer ze die vullen, hoe weet die persoon die het vult gelijk van hoeveel graan hierin gaat. Esse eita é Eva que me quando Dat tava is tá een usa. Eva. Awo ora wa bon kiko tá wara in cada Eva, tava tá arinha para kiko, Wat wordt in de Eva gezet? Graan voor? para trapang. Om brood te maken. Pang te representa Brood representeert palavra de Deus. het woord van God. Que men, bota mire que não, Eva te representa palavra de Deus. Dus het Eva, de graan die in de Eva zit, symboliseert het woord van God. Diz tem esse na mente. Blijf dat even in de gedachten houden. Oi, desse que bisa, Het zegt door in Zacharias 5, 7 en 8. e mira, tapa de chumbo aguardo lanta, En zie, het loden deksel werd opgelicht. e essa aqui tá moe sinta denge makutu. En daar zat een vrouw in de Eva. Ante ela bisa, En hij zeide, essa aqui tá maldade. dit is goddeloosheid. Ela tira moe a bou, En toen wierp hij daar in de Eva neer mei de makutu. en wierp het loden gewicht op. E a tira peso de chumbo ribe boca de Oh, ja. makutu. En wacht even. Toen wierp hij daar in de Eva neer en wierp het loodgewicht op de opening daarvan. Asta mire moe de fa. Nou, nu zien Que we de men, symbolen awor vrouwen para en bom. Eva. Nossa den boek Zacarias, que um boek profético. Oké, we zijn nu in het boek Zacharia. Nossa Het boek bisa. Zacharia is een profetische boek. E Eva tava tawaro usar como midi. Midi Dus correcto. alles is profetisch, dus je moet het verklaren. We hebben gezegd, de Eva is een mand met de juiste maat. Dus Passou één maat. que tá sorry. tawaro em cada enje, a rainha para trapang, que representa a palavra de Deus. Dus wat zetten ze vroeger in een Eva? Is een graan om brood te maken. Awo que eso sude, awo repa, coca kame que e makuto como tem a rainha de enje, Dus er is iets veranderd. In de mand waar eigenlijk graan moet inzitten, que tá representa eigenlijk a palavra de Deus, wat eigenlijk het vertegenwoordigt het woord van God, evangelho eterno. het eeuwige evangelie. Awo tem moe sinta denge makuto. En nu zit een vrouw in de mand. Pero da bisa, então moe bom, se sabe que tá maldade. Maar het woord van God zegt, dit is goddeloosheid. Que men, awo Dus tem reemplaço que não a er tumor is tava een tomando nota. vervanging plaatsgenomen. Que men e a rainha de pang, que representa a palavra de Deus como mestre de Eva. Dus het graan die eigenlijk het woord van God symboliseert, die in de mand moet zitten, dus in een Eva moet behoren, Awo sacafo, is eruit gehaald. awo é moe maldade bem de Eva. En nu is een goddeloosheid vrouw in komen zitten. Que men evangelho eterno como está de Eva. Dus het eeuwige-evangelie die het woord van God symboliseert, moet in de Eva zitten, A queda cambiar, reemplaçar, is veranderd voor een vrouw van é moe de goddeloosheid. maldade. Van een vrouw van goddeloosheid. Vai para mim, você. Ja. Tá bom, trazia também. Dat espírito. Sim, para nós compreender a ilustração de Zacarias aqui, essa é a passa de Pérgamo. Dus om te begrijpen wat Zacharias hier, het profetie dat Zacharias hier naar voren bracht. Que men, Deus que mostra nós, Dit is gebeurd in de gemeente é verdade agora do cambiar, God wil ons laten zien dat de waarheid, de eeuwige evangelie is
veranderd. Ela quita etapa para nós mira e mentira. God heeft de deksel eraf gehaald, zodat we kunnen zien het valsheid. Pero sabe, ela mesora ela tira etapa agora tirar back riba e makut. Maar gelijkwijze werd de deksel weer op de mand Awo gezet. kiko asos de ore que me awor e Eva Wat is nu tatapa. gebeurd? Het mandje is bedekt. Bom, mira mais e contenido. Je ziet de samenstelling niet meer. Pero door que Deus alaga nos mira kitin de Eva. Omdat God ons heeft kunnen laten zien wat in de Eva zit. Que men seta doctrina falso. Dat is een valse doctrine. Que men kuta denk e Eva kuta comece tin e verdade de Deus. Dus dat is een valse leer die in de Eva zit, die eigenlijk symboliseert het woord van God. Que men in Pergamo é isso de. Dus in Pergamo, dat is wat er gebeurt. Agora bom, tem igreja de Deus a começar voor de Efesos, Smyrna e De Pergamo. gemeente van God is vanaf Efesos, Smyrna doorgekomen. Juist. Awoku Eva me se contene e verdade, evangelio. Nu dat de Eva eigenlijk de eeuwige evangelie moet hebben. Agora se wou sacar e agora moe maldata denje. Het kenmerken van het eeuwige evangelie is eruit Agora gehaald. tudo doctrina falso e dia de religião falso. En de valse doctrine, een valse leer is gewoon plaatsgenomen in de gemeente van God. Tudo é mentira da denje agora. Dus alle valsheden zitten nou in Lá de nós o gemeente. versículo 9 para nós mira mais detalhes. We gaan nu even in Zacharias 5 vers 9 even verder kijken. E da bisa, então me ainda me cara wak e mira dos mulheres tava da sala que viento de na ala não. Toen ik mijn ogen opsloeg, zag ik en zie, 2 vrouwen kwamen naar voren met de wind in haar vleugels. E não tava tin hala maneira hala de oievar En zij hadden vleugels van een ooievaar. e na abisa isa emakuto entre terra e cielo. En zij droegen de Eva weg tussen hemel en aarde. Que men terra e cielo. Hemel en aarde. Que representa terra e cielo. Wat symboliseert Que hemel en aarde? mundialmente, algo mundialmente. Iets dat werelds is. Que men agora dos mulheres que ala nan de oievar aqui. Dus deze 2 vrouwen met de vleugels van ooievaars Tá isa emakuto qual representa a mentira. tillen deze Eva op, die eigenlijk de valse leer symboliseert nu. Pa intermundo é mentira. Om wereld eigenlijk te verleiden met deze valsheid. Pero ainda não, tá mira de Eva. Maar de mensen kunnen niet in de Eva zien. Pese Deus tava da mal se não tava da sa. Omdat daarom God neem je niet kwalijk als je dit niet hebt Also geweten. de igreja católica também tem na sincero. Omdat in de gemeente van in de katholieke kerk zitten ook mensen die puur zijn van hart. Dentro de outra igreja não. In alle andere gemeenten. Pero realidade tá Eva tá tapado, mas mira que Maar- coting de Eva. Maar het werkelijkheid is dat de Eva is bedekt, zodat ze niet kunnen zien wat in werkelijkheid in de Eva zit. Pero Deus em seu amor se alaga atrás para nós mira prometo a tapé. Maar God in zijn liefde heeft achtergelaten, zodat wij kunnen zien wat werkelijkheid in de E mira Eva que zit. verdade que da cambiar, Zodat je kan zien dat de waarheid is veranderd que a outra doutrina falso denje. door een valse leer. Isso é bom, e tem ala de oievar. Als je goed ziet, heeft deze 2 gemeenten vleugels van ooievaars. Se o Levítico 19, Als je Leviticum, Jesum, não se lê se oké, bota mira que 11, oievar, 19. oievar te representa um bestia impuro. Als je even terugziet naar Leviticum 11, 9, dan zie je dat ooievaar eigenlijk symboliseert een onreine dier. E agora bom, de Marcos 10, 1:10, En- Espírito Santo da parte de igreja verdadeiro. En in Marcus 1:10, de Heilige Geest is deel van de gemeente van God. Que me aqui não tem paloma, o Espírito Santo tem tá insa Eva aqui. En de duif symboliseert de Heilige Geest. Maar nu, je ziet geen duif die deze Eva, dus de gemeente van God hier draagt. Je ziet ooievaar, dus een dier die onrein is. Essa hora Deus faz comparação e sabe como está essa comparação. Dus wanneer God een vergelijking geeft, hij weet precies Amen. hoe hij de vergelijking A doorgeeft. igreja aqui não tem Espírito Santo, senão Espírito malo. Deze gemeentes hebben niet de Heilige Geest die ze meedraagt, maar een onreine geest. Mas que be frase que essa me lube dela, na minha sema deta para que maneira mas que be. Oké. Be mas que é detalhe essa que é importante.
Maneira standaard falso a reemplazar é verdadeiro. Dus deze kenmerk is zo belangrijk, zoals de standaard dat de valse evangelie. Espírito falso a reemplazar é verdadeiro. De valse geest heeft plaatsgevonden voor de echte Heilige Geest. Que minha woord standaard falso. Dus er is een valse standaard Que nota é qual evangelho eterno. dat niet hetzelfde is als de eeuwige evangelie. E maneira nossa é moeda simbólico. Dus deze twee vrouwen zijn symbolisch. Nou, Zijn dat vrouwen die symboliseert een gemeente. Juist, dan representar toda igreja ng apostata. Die symboliseren alle gemeenten. Apostasia. Apostata is Desvia. die eigenlijk verwaard zijn of verwaard zijn. Sim, que men aguanta essa standaard falso de Eva. Dus deze gemeente, dus die twee vrouwen, symboliseren alle andere gemeentes die eigenlijk verwaard zijn door de valse religie, een valse leer, die eigenlijk nu dit ook mondiaal, werelds. Nós mira, é lógica, mas agora bom sabia, a igreja católica se cambia de dia domingo. Dus we hebben gezien dat de katholieke kerk heeft de verandering van de zondag. E maioria igreja aqui que é coisa. En ze zeggen zelf, heel veel religie zijn ermee ingegaan. Ao tem discutir comigo, usando a Bíblia. Dat tot de dag mensen discussiëren, gebruiken de Bijbel. Para mostrar que é sábado, a hora que ela na cruz, que sábado é saia. Dat mij eigenlijk wijzen dat de Sabbat is aan het kruis gehangen, en de Sabbat dit en de Sabbat dat. Que men que cantasse, alçando e Eva. Dus wat zijn ze aan het doen? Alçando e doutrina falso. Ze zijn de valse doctrijn eer aan het geven. Que men aceita a heredade in Zacarias. Dat is eigenlijk de werkelijke waarheid wat Zacharias hierover heeft. Que men standaard novo tá lei humano que te reemplaçar a lei divino. Dus de nieuwe standaard is dat de mensen eren de leerstelling van de mens dan van de hemelse Vader. Juist. Bom, de querer, me tá aqui não? We zullen het hier tot hierbij houden. Ora bij hopi. Jullie hebben veel informatie gekregen, de tijd is gevlogen. Pero é importante para Zacarias que vamos mirar com Deus também mira coisas delantar. Maar dit hebben we hebben jullie naar een diepgang gebracht. En zodat jullie echt kunnen begrijpen, zelf in deze stukje van Zacharia, hoe het eigenlijk zit. Ela só de maneira é para Zacarias aqui. Het is precies gebeurd zoals de profeet Zacharias heeft eigenlijk doorgegeven. Que evangelho te hará cambiar, reemplaçar para falso. Dat eigenlijk de eeuwige evangelie is veranderd naar een valse evangelie. Na tapa Eva. Ze hebben de Eva bedekt. A minha bilanta, já domingo. Ik ben opgestaan om zondag naar de kerk te gaan. Eva tapa, mensa mes com ela bem bom malo. Ik zonder weten, ik weet niet van waar het komt. Of outra doutrina não que nós também passamos de outro que doce man. Of andere andere leren die wij over 2 weken tot licht gaan brengen. Que nós está assim sabe como nós está assim. Dat wij eigenlijk doen zonder te weten waarom we dit doen. Also Eva tapa. Omdat de Eva gesloten is. Pero Deus in zijn amor aqui te tapa promete para nós mirar aqui que tem Eva. Maar God in zijn liefde heeft de deksel eraf gehaald zodat we kunnen zien dat het veranderd is. Dat we kunnen zien wat in de Eva zit. Sabe Deus é Deus de amor. God is een God van liefde. Que não laga nos den error. Hij laat ons nooit in onwetendheid. Se da você não conhece verdade, é verdade. Lo hace você livre. Jullie zullen de waarheid kennen en de waarheid zal je vrijzetten. Que me bisa, ela chama, e nem carne de outro curar. Hij zegt ook, ik heb schapen in een andere stal. Lo me chama nang, e não tá trupa, guardador. Ik zal ze roepen. Ze zullen mijn naam, ze zullen mijn stem herkennen en ze zullen één volk zijn met één herder. Oké, nou só tem pergunta. Zijn er vragen tot zover? We wachten even. Por eu não sei era só para tem pergunta e ons vou contestar isso aqui. Voordat we gaan sluiten, wachten we even of er vragen zijn voordat we zullen afsluiten.
Vragen? Queda silêncio. Silence. Geen vragen. Geen vragen? Nee, ja, oh ja, geen vragen. Oké. Ok. Bom, me llama danke trovi que pora permitir que nós pora ir dentro de bosoga. Também nós pora estudar a palavra de Deus. E me dá se que gosto, que smaak, para sombra, essa é a vontade que Deus quer para nós fazer. Dor de alertar, explica, é coisa maneira para as que vi. Maneira de dizer a palavra de Deus, mas de uma espada de dois filos, também está corta, pero Deus mesmo na base uma cura ele door corte. Ja, het woord van God is net als tweezijdig zwaard. Maar die snijdt precies op de plekje, op de momenten waar je het nodig hebt. Agora me está terminar com a palavra de agradecendo vosotros um dia mais. Ik zal sluiten met een gebed. Nós Teresa, Zullen bidden. ó Senhor, nós quer nada de agradecido para o amor que você tem com ele. Com a misericórdia, com apesar que ele falha, com apesar que nós está leu for de babo si a demonstrar o amor para nós, que vamos mandar para Jesus e vamos mandar o Espírito Santo para nós compreender a verdade da Bíblia aqui. Danke, Senhor, com a voz de Deus. Nós pedimos, Senhor, para permitir que tudo que nós possamos estudar e porque de nós mente, não? E do a nossa força necessária que nós temos para nos parar firme, apesar de ataque do inimigo. Bendicionar o irmão escutando Holanda ricamente, a conhecer o coração, a conhecer a intenção e a disponibilidade que não estava tendo para abrir o coração, abrir o lugar para não pôr a palavra na. Tá com não sabe que o inimigo lo vai trazer ataque não, pero para Deus não sabe que o tábua é todo poderoso. Mesmo coisa que o paciente é de Esmirna, que o aspar é não, que vai proteger o povo e mesmo coisa que o paciente tem tempo que tam. Para Deus, nós podemos estar Daniel de tempo aqui. Com mais que tempo não trabalhoso, mas que com nos lado de teste, que Deus para firme e não bug para a imagem de ouro. Está com nos grandemente bendicionando-nos aqui não grandemente também, e o lugar aqui não bendicionando Steven, que está abrindo sua porta, tudo se manda de novo, caminhamos por essa transmissão, para o ministério que vai começar aqui não também, Senhor, nós pedimos para por via tudo coisa, para passar conforme boa vontade. Queda com nós resto de dia, nós pedimos isso aqui em nome do Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. Oké. Kijk je doos maar. Wie is het?